In een verleden dronken we koffie uit dof geworden pindakaaspotten. En we drukten onze peuken uit op een deels onverharde vloer. We verwarmden ons aan onze werken en vonden allemaal dat we beter verdienden. In een verleden verging ons die onschuld. Vaak verwachten in pakhuizen ongeduld. We stonden zoals gewoonlijk nog achter elkaar. En we keken nog niet zo schuin naar beneden. Het was nog ruim waar wij verbleven. De fabriek in stoom en rook verhuld, die stond te trappelen van ongeduld. De fabriek wees met zijn knokkige vinger in de lucht. Hier wordt gewerkt en ik heb je nodig. De knop moet worden ingedrukt. De mensen die daar al werkten, die waren dof. Dof geworden van het stof, wat zich in hun longen manifesteerde. In hun tijd langzaam verteerde. In een verleden was ik nog vrij en ik had mijn moeders hand, die er overigens toen al werkte. Haar blauwe haar, haar dof gezicht, zo had de fabriek zich opgericht. En ik voelde het roestige koelwater al om me heen gewrongen. De oude lode leidingen waren gesprongen. In een verleden wou ik mens worden, wou ik doen wat ik het beste kon. Maar tot op vandaag koester ik de hoop. En op een knop drukken, dat kan ik ook.